Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een dreigende staking van werknemers op het ISTA-terrein is gisteren op het laatste moment afgewend. APRI en PWFC, dat zijn vakbonden die de werknemers op het terrein vertegenwoordigen, die hadden aangegeven dat ze duidelijkheid willen over sommige zaken binnen het terrein. Gisteren 6 uur was daarvoor de deadline. Uitvoerig overleg tussen Refineria di Curaçao en de vakbonden heeft ertoe geleid dat men in ieder geval besloten heeft niet te gaan staken, dat de rust terug is. Niettemin willen de vakbonden wel dat er verandering komt in het managementteam van de CRU. Ook volgens de Refineria di Curaçao zijn er zaken die verbeterd moeten worden bij de aanlevering van producten. Een crash op Curaçao zou dienen als dekmantel voor een witwasoperatie. Met dit opmerkelijke nieuws opent de Extra vandaag. Werknemers hebben tegen de krant verteld wie erachter zit en wat er precies gaande is. Maar de krant zelf laat niet alle details los. Ook omdat er nog steeds uitvoerig onderzoek wordt gedaan. Het is vooral opmerkelijk omdat een zaak zoals een crash nu betrokken lijkt te zijn bij witwassen. Minister van Justitie Quincy Chiricori en vertegenwoordigers van de verschillende vakbonden hebben gisteren het veiligheidsprotocol getekend voor werknemers bij het Korps Politie Curaçao. Daarmee is een einde gekomen aan een gespannen situatie waarbij een deel van het korps ging staken om te eisen dat er beter wordt gelet op de veiligheidssituatie binnen het korps. Volgens alle betrokkenen is met het ondertekenen van het protocol een belangrijke stap gezet. Uit een onderzoek van Universiteit ICUC blijkt dat een belangrijk deel van de Curaçaose bevolking geen vertrouwen heeft in belangrijke pilaren van de samenleving, zoals de regering, het parlement, de politie en het Openbaar Ministerie. De cijfers zijn schrikbarend en worden vandaag afgedrukt in de Extra. Daaruit blijkt dat vooral het vertrouwen in politici erg laag is. De Nederlandse reisorganisatie Corendon stationeert in het winterseizoen een Boeing 737-800 op de Curaçaose luchthaven. Ook wordt nauw samengewerkt met Divi Air en zal er worden gevlogen naar onder meer Aruba, Sint Maarten en Sao Paulo in Brazilië. Onlangs heeft Corendon al het Veneto Holiday Beach Hotel op Curaçao overgenomen en wil men dat uitbreiden naar een hotel met wel 800 kamers. Een drama gisteren op Aruba. Een boot vluchtelingen uit Venezuela probeerde de kust van Aruba te bereiken. 2 mensen lieten daarbij het leven. In totaal 3 zijn aangehouden en de rest van de opvarenden zouden nu op Aruba rondlopen. Daar wordt naar gezocht en de politie probeert ook te achterhalen wat zich precies heeft voorgedaan. Op Bonaire maakt men zich zorgen over het feit dat er binnenkort wellicht geen sleepboten meer werkzaam zijn. Momenteel is er te weinig werk, maar maandelijks moet wel $130.000 worden betaald aan huur voor de sleepboten. Dat is niet meer rendabel. Politici vrezen dat dadelijk Bonaire zonder sleepboten zit. De Curaçaose honkballer Kenley Jansen staat in de World Series met de LA Dodgers. Daar moeten ze het opnemen tegen de Red Sox. En in dat team zit de Arubaan Xander Bogaerts. Morgen is de eerste wedstrijd. In Taiwan heeft afgelopen weekend een ernstig treinongeluk plaatsgevonden. In eerste instantie werd er gesproken over 22 doden, maar dat is later bijgesteld naar 18. Bij het ongeluk raakte een rijdende trein van het spoor af. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.